Ja, we bar alas ma wan blessi sabat. Ja. Ja, mi chok mi sere van mi neki even want toen wan beri. Ja, is wel erg, maar ja. We beginnen condoleren alla desma we beginnen aan slecht nieuws. Tapa sabat jak. We condoleren alla desma sang ero sang denang asari last one lobby one. Alibi na wansa leri ook toe van Libi dat na tidee Libi. Gezond de. Na wan pak melk je go buy of want to ex je go buy fi baka wan omelet. Dan let je go dat pedang like ba. Dus dat moest leren dat ik faber dat usia ga les zo mooi zo net. Im zorgen dat hij de altijd ready. Ja. Cresces kom baka tru maar if de devos cresces kom baka na you einde dape. Kan. Maar daar komt niet uno jana allow einde dape de zorgen dat hij ready altijd in orde de in you sondu. In orde de in you wickedness. Kook tangan nga lobby kring ati. En we condoleer alla des masai sari, alla des masai gezondheid problemen nga pijn. Des masai stress, no give up, no denki zelfmoord. Zelfmoord aan no optie. Aan no je pi take iris refi no ba. Zoals mijn baby tak take iris ref dat ik bat ook. Ja, na tegen de na begin. Die zie waarschijnlijk wel examenklas. Tegen de na dappen we begin refi. De zorgen dat i make a rap boom. I studeer boom. I berei voor die scriptie ready dat. Na a Bijbel dis na studiemateriaal voor make a test. En na her test na libi sa we libi jaso. Dus we condoleren alla des massa de angasari, vooral de tendis, des massa financiële problemen a hebi. Maar no denk ik do ogri vooral de ma ontwricht a her economie de ma borok alla santo so fu persa volk moro a her grond tabu de ma do a her san dis nanga de zogenaamde corona maatregelen. Dus de ma bekan gebruik a corona san dis fu do boere. Is dat tak om mensen no be man do normaal, maar nou die shot alla san don, we bekan bouwen economie op baka, dat rechtvaardigheid no. Want no doorraad, a corona san, om met child trafficking, om mensenhandel, om de soort corruptie san des maar bij do blokkeer. Dan vanuit dat je kan bouwen boete. Nou, no, de man zei hier al grond op disi. Nou, de man is. Mina nga yute, but if a bedrijf tapu bo probe regel want to san krim apresi regel san sabom dubu. No, de man is e pot moro, bui tap bui, voor pers man moro. Dus dat is maar sabi financiële problemen de DDC. Laat mij vieren, dat is een code dirite. Je snapt van wat bij kost 30 golu, non wij kost 100 golu. Ja. En dat nog zo, de prijs de instelling ja. Ja, om een procent dat is te veel. Te veel, ja. Je begrijpt? Lek van Barados taki, dit is naar vraag en antwoord. We de €1 no mo. Want om gewoon beri even, om beri een uur klasgenoot voor mij, boematief mij. Jonge heer, zijn leeftijd voor mij, maar ja, Bara Dixon las Libyan, we bar alla de familie hoe Jetro Dixon, we condoleer alasma, alla de klasgenoten. We hebben een boeboy. We hebben een bisma atinaga, dat is dat. Maar teleka uiterlijk wel beshi. Ja, ik no lek des mate wans maar de dan pas we kontak bumbusa. No, wano des maar dat die watak lek fa de fi be wikit nee de watak era, maar de dat per de takruer. Ano teile dat we kom mooi, wano de man dat. No, nee mooi man, use de mus mooi unen. Kan. Ja mensen, vraag en antwoord. If is doen aan mijn vraag, ono hore langa. Ayuru etel no. Wode wa €8 bezig, ja toch? Ja, €8. Maar €8, if je doen aan een vraag en als je struggle naar je, dan kies je antwoord. Je kan stellen je vraag nou, aan de open geven, de maar wordt alleen de open. So you stel je vraag, maar als je maar je deed, zo religie je deed en je was aan het struggle, je zijn moeilijk, je leest de Bijbel en je vindt dat je was sabi ook toe, hier voor de brada voor 12 uur, je nog zelf voeding. Sabi toch want je positief zijn, je negatief zijn ook toe. Negatief dat na standaard, want de lok wat brada tegen taki. Oh, jij bent broeder Sampien, abonta ka passer beteken voor politie op Facebook. Oh, oké, mooi. De man ben blokkeren. No, de man voor me. Passer taki dem pour me op Facebook, want met je verwarring kon je naar christendom.
Maar dan is het zo van de christen dan. Ja, Als je ja. het is, je bedoelt, je hoeft aan te kijken. Zo Maar we toch. moeten zo van ding. Kan. Dus if je dan aan een vraag, je stelt je vraag, dan we make mooi tegen antwoord. Zo simpel is het. Maar no, de mij prik heavy tegen ons. Ja, man. Ik heb er wel een kom. Alright dan. Tijdens we wachten je vraag. Heeft er nog deze ook goed hoor. Vraag nog daar ook toe. Dat Ja, is maar ook dat dat is maar sabi. je is maar stukken en die Ja. sabi daarmee breed dat hij. Ja man. Yes, je toch. Zeiden we have to de vraag en antwoord aan die. Nou, bij de van hoe doe je dat? 1. If des maar bij lees de Bijbel dus revie. 2. If de christen vooral, want wie zei lees die Bijbel zegt, dat nou maar belangrijk is. Precies. Want boem des maar zei look, je nog bij lees die Bijbel in de boot, ja, des maar niet. De christen zijn zo voor verwarring. Dus no te lezen de Bijbel door a manipulatie de man, dan een vals leer de man. Je leest de Bijbel dan een christen oogpunt. Precies. Maar simpel zijn. Isabu beta kasane te fu a heilig geest pedes my leru takina gado gogi Maria bere. Gado sena santa ego zwanger Maria. Vergeet niet Maria na bij Jozef vrouw. Kan. Dus gado is sena ego giwans ma vrouw bere. Dai taiga mata kori mo fu ai relax. Relax, Ai ah, chill. Ai na migia bere. Dat is onrechtvaardigheid. Maar dat aan na punt ook. Je eerder les van Santa e Maria santa. No na kie dai ko. Ai ko. Oké, mijn stak vragen kom. Ja. Ai ko mama sansa de do. Dat is maar lees de Bijbel. Dat is de lees in Matthäus 1. Dat doet aki. Abedanga bereshi. Santa Ege bere. Dat schrift dat hè. Omdat die jaren voor de katholieken zo vaak. Jaren zodanig dat je lezing pot gooien naar tekst zonder dat hè. Je inject. Adeja. Adeja dus dat adeja. Dat automatisch adeja. Als je lezing. Dus om de reden dat we vaker we have to do vraag en antwoord. Met de vraag komen we bar alle desma voor one shit odi lek fausa do bar desma voor odi is er little lopte bar odi. Daarom je leest odi naar Bijbel construct ook toe Jacobus 1 vers 1. We bar alle desma voor naar buitenland, natuurlijk we biggen buitenland. We biggen naar desma voor naar Europa, in de Caribische Zee, we bar one blessing odi. Natuurlijk de lobby barda voor naar Francais, Shalom de barda Stefano dat we nanga de tera barda fu sai dauro ko dat we baru wang blessed sabat u voorzichtig gaan de Fransman u voorzichtig nanga de kerkie man Fransai dat de mandat moro gros futo de ser na man te do te kamoni te do lera volk fu te kamoni do pppp ite maar de Fransman tax my pot wang €500 want de kisa euro toch dat de tak moro bigi de pater dat moro aggressief chinzo Da money toch. de money life chinzo toch a France money toch ser na man pot fu na SRD shwaki takasa não, dat mensen não takasa lip pade. SRD Shwaki. Dus we bar desma fu na tapsei ala desma fu in Amara Wayne rivier van na Guetena Lawa, Guena Aluku, we bar ala de ba fu na Aluku libanda wan blessed sabat. Ala desma fu na Saramaka Piki Rio, Grand Rio, we bar ala desma fu wan Odida sei Okto, Guena Kopename liba, Guena Nikeri liba, we bar desma fu Okto na Nikeri. Ja, en dan komen wijnen, dus maar voor maar natuurlijk voor een vergeet die maar wijnen, Albina en omgeving. Eerst na heel groot op. We gaan dus wel voor zoek bakar alle de pres 1 voor 1. Alright, sta de vraag dus maar. Je was maar stellen, oké, als man is in staat systeem, broer, als man is hier, waar is jullie mondkap? Dat is met ons mondkap. Systeem staat. Ons mondkap in avond pagado na mondkap. Next question. Dit is een systeem met quick toch. Maar als mensen zeggen, oké, simpel vraag tussen Miriam. Maar op tak je naar je masra na also weer mondkap ook toen naar de ching. Simpel, ja. En dan wat facile, gewoon simpel voor begrijpen. Tenga masra do tapu be di hoe weer mondkap ook toe. De Bijbel zegt, zuster Adassa, de Bijbel zegt, we moeten vluchten en niet teruggaan om kleding te halen. Of maakt niet uit wat je achter hebt gelaten. Gaat het over de eindtijd of was dat voor de verwoesting van Jeruzalem? Oké, voor de specifiek een tekst dat ik gewoon even. De in Matthäus. Lucas. Lucas? Ja. Waar betekent het? Maar gewoon even. Een mooie vraag. Een vrouw die smil op de vraag altijd de app. Effect. Ja, de app gewoon weg. Matthäus 24, vers 17. Lees je me, Barda. Dat suma disi de na tapu dat daki. No musu sakago na ini hem oso fu teki sani fu chari go we. En da suma disi de na ini da feri no musu dry go
go baka fu teki hem crossi. Helu fu den uma disi de nanga bere. En da mama disi abi picking na bowi. Oké dan. Na Die horen dat. Dit bij de letterlijk specifiek G70 na Christus. Christus bij bar des man van Fosabe Guetak luister nou, de Romeinen ook vernietig alles aan die bloedbad die de Romeinen ook vernietig jaso. De heel voorzichtig. Tegen de maikono denk je materiaal ilibi moro belangrijk if je angap chime sari yere. Want fayolo anga baby Egyptië jong op chinga o hebi te allegre okon de mau vernietig lont a her foto na hongersnood na moord na dat Christus bij tegen des man. Dus tegen le temps also e bron hen. No longo ina also misap taki laptop dap en al. Maar also e bron liber rustig als erg en al dat Christus bij wan leg des man. Ja, pon san dap. Ja, en dus Afraag nog pa. Ja, precies. Sabep sa. Eigenlijk, if you lease. Mi lo fout dat op pagina. Mi na tekst dat we go to go nen. En je ja aye 1 Korinthe 10 vers 11. Go ahead. No, alla dem sani disi ben passa na dem. Leki ek sempre giwi. Mooi zo. Mi na forcer die is mi lo test maar is toekat ook. Mooi zo bij dat sanfi. Dat nee. Dat bij de specifieke des maar 70 na Christus. Maar lek van lezen. En lezen. 1 Korinthe 10 vers 11. En de ben scrivi den fu wasko wi disi abila kaba fu da gronta puko na wi tapu. Dus alla de sansa bescrivi im leer uiten. Net lek te oma bij loop voor het eri anansi tori. Omdat anansi nanga dia nanga bubu effecti dat wil zeggen je non puru sani uit dat verhaal dat. Je begrijpt. Dus alla de sansa bescrivi dat de scrivi giu ook toe. Gewoon naar eten wang Romeinen 15 vers 4. Dat we rond vraag dat af. Romeinen 15. Wat na moderne tijd. Nou, een mooie vraag, Miloben. Romeinen 15. Vers 4. Vers 4. Because they been scripted them sani disi na fesi. So that we can learn. We can learn de sansa bescrivi. Koutjaren kon nati den. Christus beta kan hoeft de ook toen nou zeker zuster hadden. Absoluut. Want yo important konti de day for say no longo in also go take cross go take plata brede then you go take one to chikran na ngap oli na ngai lampu na dat ibo longo take na also talk in yo longo in Jerusalem go take no ja dai mus pote konati de day no ja so pay waarde sande you waarde sande na de bankrekening you also you want ibe bow want ibe pay fu o wagino be ba pay fen daim loss af mada no unetegi pesma mus longo ayo yo lei u gado te ye volg gado yo shipe longo pe if na Busi of na Holland if na France if na Guyana if na Aruba warda of Oost West Zuid na her gro tabu na gado kan en if yo de dus unessens na fu London no do asan data belangrijk prespim longo lek fo be ga forak sabat ba na nem fu gado in de ko of gado im longo dat na eerste sani if im malong fysiek bo ma presi war veilig is. Doe dat. Goed. Ga je deze story even. Nou, dat doe je. Dit doe je belangrijk ook. Maar goed, de bomben liever dat want er maar goed. Die is sabat maar ja. Maar goed. Dus dan sister, simpel. Dan nou, te Yoshi gado e giu tekenen, te je moest long. Gado e giu een teken, maar simpel voorbeeld. Het is letterlijk een voorbeeld hoor. Letterlijk een voorbeeld. Stel je voor een soort binnenlandse oorlog, crisis. Armoede in Suriname. Dat is een voorbeeld. Dat gaat we giulek geloven, ga je want to insight via shifan to voor het aki long, een connectie ba beli bara I masrataki waar dat sampe na frequent na Holland jaso bisa lagoon tapo buru ya truma tenminste Holland ja voor nu is rustig hè kara vrouw dat frequent Holland even flexie voor nu ta san kuru dat was er na baka want er na op een burgeroorlog maar dat zei je nou wangwe dat je mee denkt aan money via een bankrekening, want die man poor, je maar make money over go naar Europa en je man poor alle wan hit want na $100 of $200 one day, dat je weer draai, want dan DC, want dat die op een winkri, dat heeft me goed daar een winkri, maar ook go in zee, alle soort materiaal sani, hoor je tante ka probleem dat voor zich sabi en je wan Adolf Pengel luchthaven tapu je vast in Serlandjai. Idee de lek fa lot afro no dry luku baka dus ta hogre kom a material nanga aswiti nanga comfort foral nanga saibe gwenti ali suri na ma kenawe
En voor denk je voor lang want trappers go start om libi bakka is een beetje zwaar. Dat om eens maar nee, want meka stap dat de vrede liever de turn draaien of de boer. Ja. Dus dat crisis beleg dus maar dat uit. En absoluut zo, het geldt ook voor ons. Next question. Ja, bro, dat breakdown openbaar in 7 vers 9. Dat is 17, Jimmy. Lees een coachje. Meestal te je go in openbaar en meestal nou een heel les op zichzelf. Ja. Dus hij van no lange tumsi wordt wentide. Hij van no lange tumsi. Openbaring 7 vers 9. Ja, meestal te je go naar openbaar. Je have to jump op weer naar Oude Testament. Draai we bakken. Ja, Want simpel zijn een openbaring of biggie sleutel voor we verstaan openbaring naar Oude Testament. Ja. There you have it. Ja, open Oude Testament. Openbaring 7 vers 9 tot 17. Lees het. Begin aan 9. Den suma voor iedere natie naar het tongen. Dan bakadisi mi ben luku. En luku een biggie hippie suma disi no. One suma bekanteri voor alle natie. Simoro tranga. Openbaring 7 vers 9. Na bakadisi mi ben luku. En mi ben luku een biggie hippie suma. Disi no one suma bekanteri voor alle natie naar familie naar people. Hoor even. Wat je want ching voorwoord. Saip sajana de 144.000 hè. De 12.000 voor alle de stam van Christus ook kiezen gide verheiligde lichaam voor tira grond op de Israëlieten. Dus dat de teri 12.000 voor Benjamin, 12.000 voor Judah, 12.000 voor dat in dat heb sa fesse hè. Ja. Dan te jump ook door te gaan zo dat bakka de 12 de 144.000 bakka den. Ja, voor een biggie groep voor sma moksi voor alle tongen, alle volk, alle taal, alles ma. Dan want toen sma aba vraag van suma na grote schade. Suma na alla desma dat. Je non go suku san tum si vara. Dat is wat het zegt. Alles ma. Alla natie. Alla nazi. Israëlieten den sei, heidenen den sei, wetman den sei. Japanese Alles ma sang ati kring. Kan. We zien no best sap alla de geboden want hij link prise voor prise. Maar dat leri de koleri. Fayo du fena kans voor leri no be wicked openlijk tum si dat crisis no kiriu. Je wist het werkelijk niet. Je no best sap beter. Ga dan op rechtvaardig kroet maar sap suma op een mooie kans van oudu. Je zijn wicked als sabeta ki verdienen ook toe. Dus suma na grote schade nou een makkelijk vraag. Iedereen, alle volkeren, dat na sanscrifi. De Israëlieten sa panya werkelijk gona alla voor ukufa grond op. Want dat schrift dat de Israëlieten panya gona alla de voor ukufa grond op. Panya gona alla sei, de in sei. Maar dat schrift ook to sem Bijbel leria. Hier Oude Testament leri tutaki. Hoe voer hij de no komei nanga den. Kan. Dat na grote schade. De Israëlieten nanga om de rechtvaardigheden zij zoeken God of go mee nanga den. Ik kan lezen naar Heer Jesaja in Heer Ezekiel, Heer precies kan lezen. Heer Oude Testament. Nou maar hoe kan ik de tekst dat man lek fausa big ba. Nou maar doe dat voor nu. Maar kort. Jump op. Lees go door. En na fesi fu da lam en de ben weri weti crossi. En de ben abi palam taki na in den ano. En de ben bari na matranga stem taki for lusu na we gado. Dus de ko prijzen gado. Dat na sawe lezen nou dat is men tak furus ma ook tak kogo na zayan fu go prijzen king. Kan. Ik kan maar lezen Jesaja 2 vanaf vers 1. Van Jesaja 2 hè? Ja, Jesaja 2 vanaf vers 1. Go helemaal lagro. En de bembari na matranga stem taki for lusu na we gado. This is do na tapo da kono storo en da lam. En dus mi lopa tekst ja. kan. Dus maar zei bar Jezus is God de Vader. Jaya je taki for lusu give me. For lusu na we gado. Na we gado. This is do na kono storo. Dus gado dona ko unu sturu. En da lam. Da lam. En Da lam. da lam. Kan. Tu san. Tu apart san. Magodoro. En dem engel disi ben tanapu loon to da kono storo. Nanga dem grand suma. Nanga dem fo libisani. Ben fado na fesi da kono storo. Voor begrijp, zei Psaja zo in begrijp op bari 4 ook toe dat pede ik gado egi de soort Johannes va a troonfeestje eruit rondom 24 oudste voor beesten naar duizenden engelen tapuan zee voor gracie na beschrijven er is niet letterlijk een zee van glas maar na de mijn beschrijving de ziel ze voor je even rechtvaardig nog span lees ik door En de ben taki amen blessing na glory na
sabi nanga grantangi, nanga beginning, nanga krati, nanga makti de giwi gado futego. Amen. En one voor den grand suma ben piki en aben taki gimi taki. Suma na den suma disi weti krosi. Dat nou een heel simpel vraag. Johannes, als je dat aan mama actie op de actie of de grand suma san bij dat van, hey, suma des ma disi san wet krosi. Wie zijn ze? En pedek mopo. Van waar komen ze? Nou een simpele vraag. En aben taki gidem taki. Masra, you sabi. En aben taki gimi taki. Disi, den suma disi ben kom op voor dat biggie pinateng. Dat is simpel. Dus maar san kom op voor biggie pinateng. Ala de tessi van grotap disi de. No, de biggie pinateng natuurlijk wordt het zwaarder en zwaarder en zwaarder en zwaarder. Maar no, de biggie pinateng toe. Je TV op en nou met pinadapo men zijn een chari en de gwel lasik ba constant tessi 24/7 tessi. Even overwindes aan dat ik moet of biggie pinateng. Dadelijk na pure oorlog, leger voor de wicked regeringen die ze onti de rechtvaardige sma. Dus alle desma dat moxie. Lees je? Disi ben wasi dem krosi. De was de krosi, de tek Christus, de kring, de hoorde geboden. En de meki den kongweti na ini da brudu voor da lam. They accepteer al offerande voor Christus. En volg de geboden, want Christus taki, want zoals motakisi, je moet alleen Jezus accepteren. No. If you accepteer Jezus, dan ark Jezus toe toch? Christus a Messias no taki, if you lobby me, hoor me commando, goede geboden. Ja. Want if we look at precept voor asansa you taki de la peda ascrivi na openbaring 14 vers 12. Ja da patiëntie voor de santa one day. Lezen. Ja da patiëntie voor de santa one day. Dem disi hori den commanderi voor gado. De one say hoor de geboden voor gado na sem openbaring. Nanga da bribi voor Christus. Nanga da bribi. Twee zijn ja van odu. Ja, Christus van odu absoluut, want je bent zonder te doti te zonder een doti zo danig gado no one China Christus offerande lek fabe belofu te na tenkba dat e chari gona pabaka. En je hoort de geboden. En dat lees goed door. Dus dat na des massa was des ref kokring. Kan. Voor dat ede. Dem de na fesi voor dat konus tour na dem want de waarti voor conversa konus tour of gado. Ten na sem luko sana shit sana Bible gado lop gado buere. Na sem sani no mo na sem san vanaf Genesis hoor de geboden en libi. Hoor de geboden yo doro mi fesi. If je hoor de geboden yo no mashi mi fesi. Lee ma vervoer ma op verkrachters no ma confess gado. Na sem san ja no moeilijk. Na sem san. Kan. Gewoon andere woorden, want zij daarbij beschrijven verschillende gados septaka verschillende, maar de verschillende is mij begrijp verschillend. Even tijdens ons maar bijvoorbeeld een blauw. En nou begrijp je gaat zien zo moro een woord toe blauw. Ja, je gaat een hemelblauw, een zeeblauw. Oké. Maar blauw is blauw, je begrijpt dat. Je hebt to poten om een passie geven je kan begrijpen. Die zei ik maar hier travas baka. Dus dat poten na van wasi krosko kripur doti na fistine takuru libi doti sondu huru kiri. Je was de puri ko kring. Lees en de dini hem de na neti na ini hem tempel. Do dine de na neti. Lees en hem disi do na da konus turu satan na dem mindri. Daudu. Satan na dem mindri. Dus gadot ade mindri. Kan. De nosa abi angry bere moro. Efu 3 watra moro. En dat song nosa naki dem. Efu anyone fire. No one problem. Because the lamb disi de na mindri fu da konus turu sa gidem nyanyang. Yes she. En as I carry them go na dem libi watra peti. Dus was je tak man we ja we sha her hemel. De Jehovah ko to gina ngada adventiste. Yes she tak a konus don't pas tu maar da lame doen want tu trasanete. Kan. Het belangrijk om elkaar onderscheid. Vooral de christen. Je ziet dat in hemel zeg naartoe verschillende zanden. Kan. En laat me charde gidenya charde guade watera. Dit is nou een heel toekomstig zand voor a glory gado sa de rechtvaardigs mau kisi. Dat is hem. En gado sa figi alla dem watra ai puru. No one de rechtvaardigs man e krei mora no sari next dene. Sai no sari moro. Tu want the wicked man no jaf me ki sari ook niet. Kan, dus mijn brada moet kies antwoord van de vraag. Zet a jeugd. Na true dat Adam na Eva nyang apra? Go nee even snel. Nee, not true.
na modern na de wet ma bigi na nga san disi ele o kantaki. Die de ma bigi tekening vooral in na Renaissance, aten voor Michelangelo, de tensa de ma be teken de 13 zoveel, 14 zoveel, 15 zoveel. Atensa de ma be bigi brainwash a grond tapu na de wet image fu gado, pe de teken gado hoor pot meer vinger, gado wan wet ourkel, pot en vinger so na Adam wan wet man, na nga wap nyosi san isabe na nga want baby engel vanaf aten dat die de ma bigi brainwash of denk ik dat gado na nga de engel weti dat de ma bigi teken wan apple wan ready apple meestal na de katholieken na nga de wet ma bigi leers maar san dat de meka moro populair waarschijnlijk was het voor hun hoor maar dat de meka populair next voor een apple no schrijf in de Bijbel next voor een apple dus nya is apple was een kring vooral de buitenlands wan pieren vooral ki horen is gezond appels zijn gezond voorzichtig wel naar de wan zeggen maar appels zijn gezond dus next op zijn appel en zo smijt ik ook toen een appel dat nou wat wordt voor seks want die kota appel aan mindi dat wan gas afro mindi nonsense tak dat Adam ben nonsense theorie voor liefisme nonsense seks is goed tussen toesma sagado accepteer dus de trouw is heilig is heilig seks is goed tussen one man na one vrouw san trouw volgens gado en ook te brada dit is nou lekker illegaal zijn uit voor de tekening voor de man. Dan zijn ze een probleem voor leggen maar tak bijvoorbeeld die wanneer we opchinengre was aan opchinengre normaal lezen maar daarom teel ik de kinderboek boekje dat je ziet dat je op dat je sorry dat dit is een bakkoe voor dit is een appel so sa opchin si drape e fascina in een mind zeker so stedema teken de sangi uno wins asandi in a Bijbel sa de in praxis na dat we lezen in a Bijbel timoro diep de man dis na maar heel psychologisch sande do dat ten dat dat is normaal is maar vooral de slaaf niet nog maar lezen aan Bijbel want de katholieken in one taal nog maar de man bij pota Bijbel Latijns dat de bij met de tekenen dat de potisma na de foto de bij luku dan dat de bij leren dat schrijf in een boek precies de man brain was er gewoon tapu door de foto dat de bij tapu voor no lezen aan Bijbel de day de man tapu voor no lezen aan Bijbel door de zingen en dansen hier day one text dat man tak komen nonsense dat shwetite zo de tapi no dat je normaal lezen is er maar next Apple no schrijft dat na de film no na Netflix kar kom lezen me bara ko je kon en no dat sneki bende da moro koni meti fu gronta podisi masra gado be meki tra lestra de satan be invloed as sneki na satan ja so lezen en abentaki gida oma taki ja gado ben taki you know musunyang ibri fu den bon voor dat jari en dat oma ben piki dat sneki taki we abi passi fu nyang fu da frok tu fu den bon na ini dat jari maar dat frok tu fu da bon disi da frok tu fu da bon disi de wan frok tu fu wan bon wan apra da frok tu atak wan frok tu dat staat daar een vrucht soort vrucht uno sabi hoe sashi speculaties lai boom ouro documenten de sai tegi soortu froktu ma baka dat gado ko crimen baka de si ma nyame na wan froktu tra lestra des niet eens nodig wan froktu san we leer van verhaal dis na dat tum leri maar niet uit hoe klein dat ding is van soort onschuldig te gado tak no doen ano you standaard ano satan be bepaal suma ne gado ne bedoel dat ay bedoel tak even nyame ay kibri sangi gado ne na so de christen de bonuma la de masai go tegen Bijbel na so de do de muslim en gado ne bedoel dat a skriftak you know man bepaalde san de homo we doen toe a skriftak mano mag strip na man maar dat gado bedoel mano mag strip na man if de no lop de strip aso de mai do asan de mai draing a skriftak you know mag nya agu no magado nes bedoel you no mag nya men gado e bedoel van tak if you bore bung i mag nya want first the fire of this man be fire so and that one part tell you what there the fire of this man force don't be fire so like the fire food the fire food no more fire dai more bora agu bum te gado tak wan san how dat is veilig no fasa fruktu no nyama fruktu is een vrucht als geef niets van een appel dus nee procede fa amosai taki no nyang anam agumetanga de sandati maar if you nyamen ya saya sense taki te ko na dede kan dus ano aprano skrif drape mi sa pay fene wel hier mi be denken aan appel toen de makoro ik wil meer weten komen over de sabbat is het zonde nu ik niet weet hoe de Sabbat te heiligen, want ik heb nooit met jullie gestudeerd. Kan de Masra kon
da alati gimme. Nee, ano latigi pay doro ja. No, gona ano kan latigi nooit. Zij dan ook kan latigi? Wacht even. Sister Pika Carmelita. No, het is hij volop. If I latigi na you wanneer. Gona Psalm 119 vers 60. Ano kan latigi? Pay shaleti jakba. Pegado sorry apasi jakba. Is dat lekte lassi? Meneer, je weet u, is er zo'n plaats met zo'n pressie en waar, daar maar sorry, kijk het daar. Je moet rechtdoor gaan, even met kwam boog even je lassie wel leren. Want het is een inrichting weg en zo dat je go voor de want trap is no man kodoro baka. Maar leg je dat uit dat no meka boog, teo meka boog, je lassie want dat je gewoon een inrichting weg en te door dat je de passie moeilijk door cross alle de oswe gersi. Gewoon rechtdoor gaan hoor, oké? Ik vind dat ik bato. Ik vind een antwoord bij je belasting dan was maar sorry alles aan bato. Maar dan nou je aan dralen. Maar laat me toch even iets daar gaan zoeken. Dan ik pas zoeken wat aan dappen. Dan moet ik dadelijk bakken. Dan je lassie ja. Kan. Go lezen. Psalm 100? 119. Psalm 119. 60. Psalm 119 vers 60. Ja, ik heb het hier. Mi ben go SSI. En mi no ben draai voor horen je commanderen. You go pay friend de commanderi gado jagba. Die no be sab den as Bible taki. Go nee toch het hoor ja. O pas skrif baka tak gado be lugu door de vinger go. Na Hebrew. Go nee even snel. Go nee even. Upiki kort, go na YouTube na 12 lo Sister Carmelita. Go na 12 lo YouTube. Wabi les fu Sabat. Deel 1 en deel 2 dat we leggen fin uit. Sana Sabat en 5 horen. Maar wagi een korte samenvatting wel nu 5 horen. Maar is heel makkelijk. Ja. Handelingen 17 vers 30. Arki Sister Carmelita. Dat tem disi, we no ben sabi. Attensa uno be sabi, die no be sab betere. Je wist het werkelijk niet. Gado ben luku, fini. Gado no ben luku, fini. Door de vinger, sabataki door de vinger kijken. Gado be luku door de vinger gi. Gimanga you. Maar nou, a commanderi alla suma. Maar nou die ko sabi. A commanderi alla suma. Wantus man. Alla The suma. black man one. Alla The suma. Israelite one. Alla suma. What about the wicked man? Alla suma. Iedereen. Alla suma. You see? Na ibri presi. Man, de manengere one. Na ibri presi. De umas man niet. Na ibri presi. Iedereen overal. Ja, uno de in Israël dat uno maar hora sabat. Miera no says dat. Na ibri presi. Overal. Wispef grond tapide. Alla presi. Soundu. Voor dry libi. Draai libi van je draai libi. Te hoorde geboden. Lees hem op Psalm baka. De baka dat we gaan naar Exodus even snel. Feit van Sabbat. Als even de dag dat we gaan even naar Jesaja. Feit dat Ayunek. Zij horen Sabbat. We gaan de toetekst dat hij dan. Asataki, ik heb jullie. Ik heb niet met jullie gesproken. En maar kon dat alati give me voor de lockdown kaba. Oh, tegen de lockdown. Nee, na afbroken je. Oh, mi te lockdown ba. Mi den kube pura voor affaire context. Maar dan na kiede. En al laat ik wis lockdown, geen lockdown. No boroko je. A heer grond tapu na gado. Psalm 119 vers 60. Lees het dan lees. Mi ben go SSI. En mi no ben draai voor horen je commanderen. Go im go hes en you nom draai. For nu les mij takas aan dat. Boy mi dus mas kisa ware ja ya mi de in een tempo ja zo even. Dan moet ik baset de tempo dat even. Hij maar fiji vrouw even mi ook banga de te mi banga de voor si dan mo follow. Make his esino sap onten de ino sap onten kerse se ko baka di se ko ook tu ben aan les sabada usi ya begi sona. Make hasty and do it. Ko lees je episode, lees als sabat van je hora sabat. Da bakala later if I say look aka say wat PM give me da mo send the video game voor sabat. Yes. Dat Dus ik kan contact bij Nathan na zijn pagina ja zo dat je al zijn toe video geven voor sabat. Dat kan, is niet moeilijk. Kom geen kort. If je bij dat tap say, if je jere tor if de tap says, maar dat je weer de tak over kinade ne duro ko. Na eigenlijk al zo je is doen ne bori ne make fire. Ja gewoon je relax. So don't chillen rekkie baka even. Chip lekti san wel maar wuroko seref wuroko voor geld. Doe bungis maar wel. Want maar lonko dat bij bloed dood toe me wel. We is nou een biggie hair bongo die ki pour net tapu.
we brokken dat. Dus doe bon, tel voor ook. Dus je mag niet voor geld werken of voor je eigen entertainment. Doe lolo, sansai, lobby. En seks, alla de soort van dat. Sabat na de voor gado. Van je hora sabat. Je mediteer, je gooi naar woord, je stuka. Kona bij inkomst, kona sabat bij inkomst. Ko wastra go weki gado people. In je worko, je relax, je chillen, je rust uit. Want gado saptak is che weer in rust toe en fino siki lau lau. Zoals mijn worko tede en je want rust. Lees me brada. You take extra rust. Dit weekend, daar staat. Sabak gewoon nee, also praten. Lees me brada. Dit weekend, Jena 20. Taki gidem Israël suma taki. Dem fesa de fu masra. Disi onsa kari leki santa koma kandra. Dem disi de mi fesa. 60 de umusu du unroko. Maar die voor 7 de da sabat voor rostu. De zondag, na eerste day van wiki. Vanaf zondag mag worden kofita, hebite. Hey, werk, rechtvaardig werk. En veilig. Voor dat ook niet. Dinsdag, woensdag, karko, alle de day maar 7e dag na. Die day satra. Voor geen bijbels na. Vrijdag zonsondergang. Telek satra zonsondergang. Mofonetti kan of je want de moro bijbels woord. Zijn een vrijdag mofonetti. Gomit satra mofonetti. Dat na a sabat voor dat na 7e dag. Dat na laatste day van wiki. Na day dat in hoor heilig in rust. A day dat na gado eigenlijk. Moro gado woord toe. Niet je eigen ding. Lees je? En uno sa uroko tapo dat day dat hij kwet. Ino moroko gimoni. Tapo day dat. En dat sabat voor masra na alla oso. Na alla PWD. Dus in aftak mina bij inkomst. Dan wie speed de im hora sabat. Ja wan langa wan tenti horen dape. Dan onder wan boy dan horen ook daar. Mi denk dat ayuro doro. Ayuro voor doro. Ayuro doro. Maar masa aksja sawan taki bribi voor Christus. A bribi voor Christus na heel simpel. Eindelijk van de christenen leggen uit. Bribi in Christus, soms maar nog maar bribi in Christus, want zij die begrijpt zij de lezen aan het Nieuwe Testament, de discipelen hameren dat bribi in Christus, bribi in Christus, bribi in Christus. Vanaf het Oude Testament, vanaf Genesis, de Israëlieten, de bigism of Mangayu, gado beteigu tak doru takul libi, au senwa perfect offerande kong, au sene map chikong, fukong tek de sondu fu puru lekfa, a askap bom doen tapal feast a day of atonement. Maar map chief mi dat na perfecte lama o konda o de one lees no mo da volging arkisa takilek va skrif na Deuteronomium 18 vers 18 gwa onder se. Arkisa taki want oudja verduidelijking kon. Alla sa mos betak be boom, maar bepaalde sandes man obek ba begrijp da au kon. Isa blek fa bi deel 1 deel 2 deel 3 van film. Alla de film belangrijk. Maar bij deel 3, dat is ook deel 3 soms dat je morgen, oh, dat daarom maar bij na deel 1, oh, je begrijpt? Dus dan tak deel 1 no beboem, if je no look deel 1 you no begrijpt deel 3 niet eens. Dus if je longa Christus, Theo leest de geer story van je no, sabu voor saben niet eens, if je no sabu voor Moses betak. Kan. Je begrijpt? Dus zij deden maar bij haal bribi voor Christus. Om eens maar no bij bribi tak a man voor Nazareth dat na ena asma som volg, want zij dat belangrijk voor bribi in Christus. If je niet bribi in Christus, je hoort de geboden eigenlijk. No. En if je hoort de geboden, je nou boeien naar koninkrijk, want Christus, bribi in Christus is een gebod. Want dat Deuteronomium 18 vers 18. De sana bribi Christus, simpel accepteer dat God zijn mapje kon verkopen de gi. Alas maar zij bribi, maar vooral de Israëlieten. En na één bij tegen naar Jesaja 53, tegen nou met de president nou dat ze met over één abetaki. Na mandat na saad voor David zou tira heer guro tapu in bribine en te bribin Christus toe. Je doet sataki. Le fataki lobu de mo tomorrow bigi commanderi sagi uno hori. Na lob gado na ngau heer ati. Dus doe alasan sa buku di setaki. En lob you van you naast iedereen contra libisma. Lek fai lobby isrefi. Maar zo je bribin Christus. Kan. Lezen. Deuteronomium 18 vers 18. Mr. Opoma profeti gidem na mindri voor den brada leki you. En Mr. Poti mi wotu na ini hem mofo. Yes, en as ataki gidem voor alla dem sandisi Mr. Commanderi hem. En de fariseers na desman aten Paulus na Matthäus na aten Christus. De no be man bribin Christus want de anaman dat man. De be verwacht watra bigi soort man sai kot fire. De look at man dat. Na man no man dat man.
De no be ma bribin say. En if you no ma bribin say, lees go door op sangay. En as a pasa so dat ini wan suma disi no wani fu arki na mi wo to If disi. one sma no wan arki na woord to sangado poti na mofo fa sma dat. As ataki ini sa ataki na ini mine. Leesi. Misa koti krutu gi hem. If you no wan bribin na sma disi, gado kot kru to gi yogo lasi. Dus je hebt to bribin na sma dat dit wel lees ja. Deuteronomium 18 vers. 18. Na Oude Testament. Kan. Dus atena denk bij bom bribi bom accepteren dat gado sen wan belangen ika shenso. Look of I'm shame mo gien kort da wo rond afjaso. Wan kounu de dan wan kounu sen wan boodschapper kom. En wan gewoon boodschapper, a prins asem kon leka boodschapper. If you know what akwa wan rol is dat de first film da op a rol da be lezen the name of the king this that. If you want big disrespect a prince that you know wan arki sa lezen gi ko for dat pe. Tenga kounu mi tse denka kounu do angai. Je hebt biggie probleem, zo in. Dus je hebt to be in Christus. Kan. Wanneer nou wanneer? Nou, mevrouw Miriam, mevrouw Miriam begreep pas aan Ivo. Ze zei dat nee, ga dat bid en werk. En niet bid en onderschat hoor. We dragen geen mondkap als we op bed zijn. Want dat doen jullie ook niet. Maar in de openbaar heb je meer risico. Ja, maar ja, ik weet niet volop maar met zo'n antwoord. Nou, Sisa. Nou, tek aan zo. Met zo'n antwoord. Nee. Te je stel een vraag dat we proberen voor jou voor trouwen ko jou make you begrijp op ons dat oa meki. Je begrijpt nou voor de jaar zo'n op coronavirus. Je begrijpt if u bongona winkel pedes maar make ding we drapen na doro sei. Dan natuurlijk dat je weer een mondkap zal actie yo. Je ziet. Maar im stap maar san ook to abra een mondkap. Look ano alles aan ook tag you ja zo. Maar im stap maar san ook to taki een mondkap zal je weer ala lisi. You know Adam saya adem, je adem go baka you ne fen frisse lucht. Dus you know chien so tak temi ook nap ja voor prigi you. Dat mi weer mondkap, pe mi no ma adem vrij yo no kies mankeri en daarom mi no doen. Kom die want aan zuster en Miriam. Zuster Miriam Landveld, hoe nog grappenmakers. Hoe ne toneel. Doen bon voor de smasa je sa TV dat pe na COVID team na toneel degi. Dus don 2 meter ver den servik bij de we na gewoon de demonstreer gi. Maar na wan don san if mi weer wan mondkap no ja so tek ni mondkap dim kon sorry ta ko abu mondkap we weer de if you want if dat to make you feel more buda wo do. Maar men garandeer you dat if mi of brada sampi op corona a mondkap disi pe me anga brada dis don ja so wan virus hoe klein is een virus? Dus soms zijn op oeftek zijn klakkeloos over dat je piki maar vast in om 4 aangesproken. Don vraag je verwacht, don antwoord. Dus zijn nog voorhangen waarbij, maar don zijn soms is niet nodig. Is niet nodig, is belachelijk. Don zijn hoe ja zo dus don ja zo. Is niet eens nodig. Te hangen mevrouw doen he weer mondkap dat zij te hangen maar dat zijn nou aan corona jong. Is dom zijn be pik maar soms aan die ziek bij sap mama advertenties be kwak zo aan lolo. Maar is jullie 2 meter. Met dat gote je vrouw te hangen do tapi bij die 2 meter san. Kan. Dus soms zo antwoord dat zo have to pick voor seki weki van lolo programmeren view. Ja, dat na Soms is het nodig. Dus if je 4 aangesproken na banga you sorry. Soms je moest 4 aangesproken. Ja. Soms te 4 aangesproken dat wil zeggen grond is goed. Dan was maar seki weki te is je weki zeker. En daarom volgens mij ook accepteren chip. Dus soms we bari en if we bari meestal 1 na je zoeken 2 het is nodig. Soms a defa nodig bari is maar soms. Simple sister. Sorry if je 4 van chef house doen. Kan. Oma wiki voor no going assisting so de maar be. Zo, wat ik mijn laatste vraag. Ja, laatste vraag. Nou, hoe komt het dat sommige mensen de Bijbel niet kunnen verstaan? Ik ga naar de Christus beta gaan de discipel fan. Bishop, zo zie? Wat ik ken. Oké. Ja, maar dit is mijn programma de verstaan no toch. Vroeger in ben weer mondkap, maar no. Echt. Assistie me hier hoor. Dat is goed, maar wat ik gewoon. Kom Lucas 8, kom Lucas 8. Is na laatste vraag. Hey, zo'n heel big breakdown no man, doe eens dat big breakdown te actie na. Oké.
If you kan nou taku breakdown here sangi wat hij taki 1 ko join uno tewe da woro ko da te wanga de bada fus 2 3 wan bi rek nya wan melun of so da wo bro ik kan down gi mas ons na of jani things. Lazy? Lucas? Afers biga 9. Ah, solo kama di se kweli kom bellen even. Ano kanta kama di se kweli ni. Lucas 8 vers 9. Nou even kom bellen man die 7. Ano kanta kama i kweli ni. Hoe komt het dat sommige mensen de Bijbel niet kunnen verstaan? Eerste van, ay barada, je wil me. Maar nee, ik kan wachten met je ook ba. Oké, dat is flexie. Ay, sorry daarvoor. Soms are van nodig. Ja. Oké, kom ik eens aan. Lucas 8? Ja. 1. Nou, de reden lijst hij dus ons man om een begrip aan Bijbel. Maar het belangrijkste aan zijn actie naar simpel. Je begrijpen? Volgen, dat is belangrijk. De Bijbel schrijft ook dat alles maar ook is wat ten en wat precies. Soms maar de juro niet eens. Soms je les me lezen als aan je les maar. Kan de gadon op kan de gadon op babas maar van hoe het niet eens. Ik ga door controle voeren aan natuurlijk ga door alles maar vrijwel. Meestal maar een weiger van volgen. Want hij jou accepteren en hij jou begrijpen. Dat je have to do. Dat je consensie. Dus maar dat kan moeilijk voor weki wans mas aan esribi. You know maar weki wans mas aan esribi. Als maar tapen aan. Maar play esribi second day weer aan weki want aan esribi. Dus dat nou of de hoofdreden zei dus maar maar weki maar lees me burger. Vers 1 of vers 2? Begin aan Peter. Lucas 8. Lees 9. Lucas 8 vers 9. En hem disciple ben achter hem taki. Suma da geshi to disi wan taki. En aben taki. Na unu ben kisi pasi fu sabi dem kibritori fu da konu kondre fu gado. Gado gifurus man fu sab de want des aan de disciple disi. En omdat de be speciaal zo natuurlijk Christus be kisi de nou ja. Maar de be one volg gado. Dat die one volg. Dat gado e gi you pasi fu verstande kibritori. Furus man one volg gado niet eens. Kan. Dan you know kisa de geheim of gado ja. Dus kort meestal na des mas ref no one. Simpel als dat. De takru meestal. Meestal mas aan no man begrijpen als aan disi. De play lek de ne begrijpen. De no one draai de libi. De no one stop boven de shwiti sang van libi. Lek aspect. De accepteer a Bijbel. De stop je aspect nanga de as aan fu has di a carbonade fu has di you have to stop na me en voor alle bruin saus dat je bon tapen nanga kool salade mok sanga a spare rib toch. Dat je play lek je ne verstaan ja. Zij tak mo best wel mevrouw Jason. Natuurlijk is de rest van het. Hoe translate dan? Oh, dat we kopen we translate ja man. Dat Google de tu soms zie maar doe maar gebruik aan technologie toe en we bedrijf naar vertaling in om aksu vertaling. If je aksu vertaal wat tekst gee nou doen en Google translate. Ik denk wel horen ja. Ja, horen. Maar voor zo horen ja tijdens mij wacht dat er maar dan nog kans doen piezen toch. Wat ik aan des maar voor zij bribigba. En des maar voor zij bribigba. Alla des maar acceptera ware dis vooral in de tendency wan u mi be takanga wan barada nanga wan sa. En is er nog wan sa e gim wan I don't know where tak wees do dat we denk hoe kan je pusref moro. Natuurlijk, hoe zat kan nou ibadah ay milobia ibadah ay belezina ni fu shalom ya shalom. Anu hoe zat kan nou dat in een fysiek na wan handelen, hoe zat lobby na wan handelen hè. Dat u sabi. Natuurlijk je vier wan shit sani man na wan handelen aso je tonen. Kan. Je begrijpt? Dat we tak hoe kan je pusref moro. Natuurlijk na san zou betak komen lezen basa wodu. En dan furus maar op klagen hè. Furus maar op klagen. Gona Exodus. Kona nummer, goed of nummer moro mooi. Kona nummer 14, dat heb ik vers 1. Dus deze we takan ala des masai beribigba. Vooral no nanga economie, de economische omstandigheden na konde. Des ma fu kwepina. De we pina ba dat is 1. Maar no wako moro hebe o mens ma de bezig wan regel wan saf de bezig wan kri wan jarif de wan bouw wan also de wan do wan work of ding.
Dan meestal, vooral nu na corona tijd tendencies. Gumurus maar gewoon des doa de osso. Dat zou ook bigi doa de berdanga de sa. En ik kan contact barda Nathan, barda Uzia, dan barda Ido kan contact. Dan we proberen voor je poes ervan massa. Meer informatie. Je die san de mok sanga wano nanga je weet sorry uno sabi you. Uno vertrouw je nog. Mino, een collega, denk moko, you san is vooral you die daar seranja. Tu dria langa yes da Facebook wai comment wan ubreti dat je luku ubreti ma uno man ko yebi na ngalaw baka na ngalaw anu no sap you Precies. sorry En dan wordt vast ook. ano fon fasi op to nit sorry desma sa usabi sai kona uno sai potwa anu bei desma sai gimo anu na de me gimo anu Kan. if you don't know to de de bel wel lon ko zeker maar over sawabe nu ano na ngai weta Brada Doro. na fare ka ikabi gidra Gabriel na Gabriel pen Nigel dit Nigel go in die pakje kook no ikabi gidra oké dan Wat is de laatste tekst? Nummer nummer 14 vers? Bia 1 Nummer 14 vers 1. En dat heri people ben oppo dem steng en bari en dem ben kree dan neti dati. En Allah dem piki voor Israël ben knoru against Moses na Dis maar lobby klagen, dis mij klagen. Dus de bardanga de safu, loopt klagen toe. Soms mij klagen gewoon om het klagen. Dat dan loopt maar zij klagen. De akka, if masan de impact boem aan, kaarten aan. Dat je er ready om iets eraan te doen. Ja, dus dat die. Mino loopt voor de Nathan egales. Mino loopt voor de Nathan egales. Oké. Ja, pon les voor je. Nou, mino sap je les. Maar of zij daar man ega les. Ja, mino loopt van man loopt druk op bepaalde woord. Hoor je mofo. Luaka gwe. Gwe. Dus maar dat naar de morgen gevaarlijks. Maar dus maar zij klagen. De no one oplossing. Morgen belangrijk. De no chawan oplossing. Il fa je tro be gwa Moses. Fa je do yan klasgenoot misa we go beri no na je tro na bene ook toe. Fa je tro gwa Moses. Je tro no go klagen je Moses. Moses in lei Israël boom. Je tro no do dat. Je tro ko karta probleem aan Moses luko na. Afas fa je tira volk ja yo de defu vermoeidheid jere. En luko fa je kan doen ja. Doen so Pot want to captain of 1000, captain of 100, captain of 500. Dat is een big probleem. Dat je pakt daar. Maar de chipjes aan deze master kan regelen de chipjes aan dat. Is dat je trouw doet? Na so je go man een probleem. Maar soms maar minute. Dan is maar Facebook. Dit uno sabe over sabe niet. Zo over de baranga de safu. Te we kon samen tap sabat we move samen. Stop klagen onnodig. If je een probleem, big denk heb ik een oplossing ervoor. Qua een oplossing, maar dat is Nathan. Soms zie je gebruik een woord toe en een simpel voorbeeld hier en dede. Is goed, maar als je gebruikt lassie, dan is ons maar je kwam een oplossing. Met de toe want dat je stop klagen zonder wie een oplossing, zonder je een oplossing komt. Je hoeft ook niet te hebben, maar sta open voor één en wees ready om iets ervoor te doen. Ja, de waren daar de voeren genoeg. Sounds zo. Ja, mi no sabi ma une rufuru kono. Nee, lefshi. Ma une shiu. Lees hem. En Allah den piki voor Israël ben knoru against Moses. En Allah den piki voor Israël ben knoru against Moses na Aaron. Aaron. En da heri volk ben taki giren taki. Aben de moro bung even we ben dede. Ja, da li voor de alle soort zijn ook moet uit. Ben dede na in dat kondre voor Egypte. Alle soort zijn ik moet uit Israël maar voor te klagen. Gewoon de man klagen. Omdat ja mine vier boom. Mine man fen ayu na de visi, na de komkommer na dat de tegen Moses. Maar sap sana amana dan. Ja ino man fen komkommer na visi na ayu na konoflo. En dus alle desan dat de best do tegen Moses. Maar dat amana dan, wat sa do amana? Precies. Na shoot water sa bek moto. Sam sa do de kusan dat dan. Maar dat want dat je alle de barda voor zou doen nou met een kort vooral de barda aan de sa. We tek wan barda aan de sa dat we jeb dem. Niet voor geld, gratis. A heer bij inkomst, alle de barda aan alle de sa, de chuan aan alle de bigi wan de oer wan aan de jong wan de man aan de vrouw.
De blakke wan nanga de kringkleur wan, nanga de ready, nanga de wet wan. Iedereen, en moet duidelijk zijn. Kan. Dat we kwa you. Uno ko fanya we ko gepland. Kom een simpel voorbeeld. Ko taki je bouwen osso. Een voorbeeld. We go taki je bouwen osso. Dat is een simpel makkelijk voorbeeld dat toch. Je bouwen osso. Je hebt allerlei cement ready. Je hebt allerlei udu ready. Maar adorating, arbeid, dit, dat, die. Maar no, temere man, maar wat? Temere man in bij inkomsten wel. Dan maar dat is leiding. If you gamma dat one lekkers, une pa mooi zo varen. Maar dat uit de rest van de hand langer, we doen gratis, we doen voor lobby. We hebben voor serie voor niet eens, we hebben voor ons aan lid dat. Alles we doen gezamenlijk. Je zorgt voor de materiaal voor you dat we kunnen doen na power. Alla we pot maar vijf voor dat we boren bigi patu lid dat. Me borig ba. Je begrijpt? Dus we bigi doen dat. If you want bouwen boom bigi kepperen kaar moet gestructureerd, gepland wel. Je hebt een beetje grond voor kring. Je praat met ponta jij taki. Kaar uno. We maken een mooi day, zet je bus, if na wat poma je chip ching. Alla we heb je natuurlijk je maar we doen aan poa, we kan doen aan dat type in afgo pai arbeid. En we zien dat we zo mooi prijzen mooi hebben. Dus dat nou wat deze zou doen. Nou, a corona dis door dat alles maar daar also daar is de one side maar idee dat. Me loopt eens maar kon oplossen zonder klagen. Ik heb een mooie oplossing. Dat hoe je hebt dus maar waarom is mijn struggle no ja voor de one doen was aan de money maar voor pai arbeid naar dis naar transport. Dat hoe je hebt dem dat nou een mooi idee wo voeren uit. Dus schrijf het op, contact bij de Nathan, bij de Uzia of bij de Ido dat we ook aan moeten gestructureerd. If je tak na boronsi we go, dat we one sap onte we lusuja, onte we kon, sa we go do dape. En de voorbereiding zit drape ook toe. Je begrijpt, dus we nou doen fanya zijn of en nu, we gaan nou desma dat de Bijbel zegt dat alles moet doen in orde. Kan. We bar alles maar een blessing sabbat en tanfara voor ogri. Ja man, en desma zijn of in antwoord in bepaalde vragen. Want tradie we go door bakken, oké? Take one blessed day. Shalom.